ergens, niet zo ver van hier, ligt een verborgen stadje. Een plek waar de lucht gevuld is met muziek en de straten vol magie. Iedereen die er woont, is een artiest. Ze dansen op de touwen, ze vliegen door de lucht en ze spelen met vuur alsof het niets is. In dat stadje worden dromen geboren en verhalen leven echt. En soms, heel soms, vind je die magie dichterbij